Maar uiteindelijk kom je dus hier weer onderaan in die range. En zie je van verrek, we knallen er doorheen. Wat gaan we daarmee doen? Nou, je ziet dus dat je er echt doorheen knalt en niet bijvoorbeeld terugkomt. Maar als je hier terugkomt, laat alleen maar sterkte zien, zoals hier, dat je liquiditeit ophaalt. En als je dan bijvoorbeeld dan weer hier even blijft hangen, terugtesten, en dan is dat bijvoorbeeld alweer een play. Maar je ziet dat je er nu gewoon doorheen knalt. Dus dat betekent van, nou, er is te veel verkoopdruk. Mensen kijken dus naar beneden. We gaan dus ook de weg naar beneden voortzetten. En dan is dat higher timeframe trendje houdt intact. Want het is van een low, ga je hier door, probeer je te gainen, lukt niet. Je gaat gewoon door. En daarom knal je er hier dus nu ook zo fataal doorheen. Je zet gewoon die trend voort. En dat doe je gewoon nu ook alweer. En dan kun je ook zien waar je dat mooi doet. Aan de onderzijde range. En dat is het mooie aan dit spelletje. Prijsactie liegt niet.